Ik sta hier op een prachtige locatie in Makkum, in Strandbar Thuishaven. En ik heb een gesprek met Elke en Evelien. Prachtig bedrijf. Vanwege de corona is het al wat lastig, maar ze gaan gewoon door. Aanstaande vrijdag kijken. Ja, ik woonde toen ook in Amsterdam en toen kwamen we in veel horeca daar. En belanden we ook wel een paar keer aan bij de Noordzee in wat strandtenten. En daar hadden we zoveel ideeën en kregen we zoveel energie ook van om dat hier ook naartoe te brengen. En toen zeiden we, ja, dat moet ook wat meer deze kant op naar Friesland. Want de ideeën blijven ook komen. Ja. Dus dan hebben we nu een aantal dingen gerealiseerd. En dan zijn er eigenlijk alweer nieuwe dingen. Ja. Van dat je denkt, blijft innoveren, maar eigenlijk moet dat ook. Hè? Ja, moet ook inderdaad. Ja. Om het ook gewoon voor je gasten ook leuk te houden. Dus ze hebben weer wat nieuws. Ja. En ik denk, zolang die ideeën blijven, dan blijft het ook leuk. Dus dan blijven we ook doorgaan. Eind maart hebben we gezegd van we gaan vanuit dat alles weer inderdaad een beetje wordt zoals het was. Dus dan hebben we meer personeel nodig dan dat we afgelopen zomer hadden. Dus we hebben 10 mensen aangenomen. Zowel voor, achter als in de afwas. En die zijn nu allemaal aan het inwerken en een beetje aan het inkomen van opwarmen voor de zomer. Opwarmen voor de zomer, mooi is dat. Ja.